En hij hoort alles op. Pas op, Flippy. Hoe vlieg naar de L? Daar moeten veel werken. Kachels leeg, kachels vol, kachels leeg. Vele harde werken. Zeg, en Jeske, manneke, werk eens met minder het. Je bederft te stelen. Het is de het dat jij staat te werken, het is de het dat ik op moet treffen. We zitten hier niet in Polen en manneke, we zitten in een hemel. Mijn mama zegt, hoe we hemel moeten verdienen door vele hard te werken. En ik doe dat om hier te blijven. En hoe beter ook doen. Mij hebben ze altijd wijsgemaakt, hè. Dat je in de hemel gewoon op het moest zitten en nog op moest zien. Terwijl het de rijstpak had met jouw lepeltje. Maar ik heb je nog geen lepel rijstpak gezien. Godverdomme! Attentie, wat zit u? In bloedpaniek. Zeg, kunnen we wel je nergens afzetten? Flippy, met uw gevloek, we vliegen naar de vaargevoer. Nou, die valgevoer, hè. Zou er misschien nog niet zo werk vinden, terug naar die valgevoer. Het was al veel plezant als je, godverdomme. Flippy, hier is toch veel beter. Ja, maar het valgevuur, hè. Oh, dat hadden ze van die schoon vriend. Oh, en die pakte mij, gelijk dat ik zei. Je hebt niet veel schoon volk gezien, zal hè? Oeh, Schoon vriend is dat niet, hè. ja, dat is waar. Hier alleen maar oude pieten en saaie pastoors. En de mooie moeten afblijven, of de alarm gaat te bellen. Ja, in mijn hemel is dat helemaal plek vergeestelijk genot. Zeg, Flippy, hoe is uw dood gekomen? Hoe weet jij dat nog niet? Nee, Heb je dat echt nog nooit niet tegen haar gezegd? Flippy echt niet. Luister, hè, het is om mij toe te leggen, hè. Echt. U bent ook dood, hè? Ja, maar luister. Ik werkte vroeger in een bar. En ik was met mijn twee maten, de Louis en de Gerard, aan het werken als een heel hoge bar. En 's middags eten we dan helemaal van boven ons boterhammetjes op. En ja, op de middag, ja, dan de Gerard tussen boterhammen. Tju, wij eten. Wie had keis dat tussen? Als ze merken wie keis tussen liggen, hè, dan springt hij af, zeg. Even later doet Louis tussen zijn boterhammen. Wie al hebt dat tussen zitten? En wel, als ze merken wie hebt tussen liggen, hè, dan springt mij, zeg. Dan doe ik weer tussen mijn boterhammen. Ja, lijkt dan weer al sjokkel tussen. Ik zeg, als ze merken wie sjokkel tussen liggen. En wel, ik spring mee, zeg. Dan denk ik, nou, wie als middag die jij daar doet tussen zijn boterhammen, lijkt dan weer al keis tussen. Dus die sprong. Even later doet Louis dan tussen de boterhammen, ja. Lijkt dan weer al heps tussen. Dus die sprong ook eens. Ja, dan doe ik tussen mijn boterhammen, ja. Lijkt dan weer al sjokkel tussen. Dus ik ben ook gesprongen, hè. Alle drie doe het. Een paar dagen later op de begrafenis, dan zei die vrouw van de Gerard. Oh, had ik dat geweten, dan had ik iets anders op de boterham gedaan, hè. Ja, die vrouw van Louise is je stilste, hè. Oeh, en uw boterhammen dan? U hebt toch geen vrouw? Ah, niet, ik smeer mijn boterham mezelf. Dat sta je niet. Dat was het niet uit. Mami, ik in een bar. Met mijn schoon polletje. Flippy, hoe is uw dood dan echt gekomen? Het raam gevallen. De rammen gevallen? Ja, luister, ik slaapwandel af en toe. En ik droomde dat ik kon vliegen. Ja, dan ben ik het raam gesprongen, hè. Eigenlijk was het toen, hè. Zeg, Flippy, denk jij soms niet hoe iedereen hier hun dood is gekomen? Oh ja, dat vind ik geweldig interessant. En wat die vroeger allemaal gedaan hadden en wat beroep en zo dat die hadden. Sint-Petrus, wat was het dan? Sint-Pieter. Was hij niet met een hangje naar de Rijkerk rijden? Je moet dat wel heel lang hier in de hemel zitten zelf. Is dat nou een flipperkast? Goedemiddag, zuster. Zuster en halfbroeder. Is Sint-Pieter zijn de hamertje kwijt? Ja, ik heb je mijn hamertje verloren, ja. Veel werk hebben jullie blijkbaar niet. Het is een gerechtszaal oplopen. Is dat al proper en klaar? Ja. Vooruit, doe maar voor. Want er zijn alweer 3 onderweg en de eerste kandidaat moment kan toekomen. Oei, oei. 3 tegelijk. Dat is een autoaccident. Nee, geen noodoverval. Het is wel een speciaal geval. Ja.
Ik ben dus niet wat die aan te vertellen hebben. Doe maar weg, heb ik niet op. Philip! En zo beter wat minder ijspap eten.